Yes, ik heb je gezegd, zij zijn niet van mij niet. Yes, zij zijn niet van mij niet. Zij zijn niet van mij niet, wat zijn? Wanneer laat ik voor jou op de plek zitten? Ik ga het voor jou op de plek zetten. Ik ga het voor jou op de plek zetten. Zij zijn niet van mij niet. Ik was ouder zijn niet. Hallo. Ik zet voor nou op social media. Ik zet voor op social media. Zijn we niet zakken. Kijk je wat? Kijk nou. Hou Ethan. Money society. Ethan. Als ja, Ethan Seva. Ethan Seva, Lena. Ethan. Seva, Ethan. Money society. Als het zo lijkt. Money Society, ja. Het gaat zoom in zoom. Anders erop. Het gaat zoom. Hou je ten. Het gaat zoom. Het gaat live op YouTube of op TikTok. Hou je zie? Arniala. Niemand eerst zien nou, wat gaan we Johan is recht. Eerst is recht. Eerst zie. Dank je nou omdat ze even jaren zijn of heel oud. Ah, zijn we veel oud doen niet? Zijn we veel, zijn we nog veel oud doen niet? Ik heb misschien les van mensen van. Hallo, zo zijn de nice foto. Ik hou niet die van mensen wat fokken spullen zo wat nou voor jaar wat vallen nou oud. Die houden van jou toch hier? Nee, ik hou niet van die dingen eerst. Niet omdat 7 jaar niet waar. Wie? Niemand nou van jou niet. Hoe zwaar die toch van jou niet is? Wie wou van jou zijn ze kop video's maken? Oh, nou, wat ik wil aangaan niet is. Nee, ik wil aangaan niet waar. Zij zijn niet van mij niet. Niet die dingen wat ik kan verstaan, joh. Ja, dat weet je nog.
Hallo, hallo, loop die beste weg hier. Sorry. Sorry, loop die beste weg hier zo. Kan video hier man. Loop weer, loop weer, loop weer. Loop weer. Guys, ik zei, daar is wel een nice petit. Hallo, hallo, hallo. Isa'y bati. Nou ja, speel een beetje. Hallo. Hoe is het die les voor jou, Nina? Weet dan het laatste jou tijd er op de maas. Tay dag. Zo wie zijn het nou? Wat? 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 Dag op YouTube. En waar? Op YouTube. Op YouTube tijd. Meneer staat likes schrijven, jou. Meneer staat likes schrijven, jou. Waar? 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 Gaat de mensen kijken? Waar? Hallo, hallo, hallo. Is hij? Is hij? Maar, Is hij? zij speelt me nog bij dat de laatste. Keep you watching. Is hij? Zij moet heel veel stekers zeggen, omdat ze even jaren niet. Zij moet veel nog jong komen, niet veel oud doen. Hou veel jong, hou veel jong. Hou veel jong, is hij, hou veel jong. Zij moet ook wel met die dingen. Dus zo is hij. Sabber.